Ik heb hier twee stuks Goodwee 1500 XS hangen. Eén aan de zuidkant gericht en één naar de tuinkant. Dat is hier het westen. En dan zie je ook inderdaad dat je een zonnige dag hebt met veel opbrengst en een mooie grafiek. En op de westkant uiteraard ietsje later. Het start wel ongeveer gelijktijdig. Maar hier levert het natuurlijk weinig op omdat er geen zonlicht rechtstreeks op schijnt. En dan komt de zon om de hoek en dan stijgt hij. Het vreemde, mysterieuze effect bij deze omvormers is, bij een bepaald vermogen, bij het starten, dan stort hij in. Helemaal naar nul. En hier natuurlijk ook. Ik heb daarom ook even beide grafieken gedaan, dat je ziet dat het niet een wolk is of iets dergelijks, zoals hier. Maar er is echt gewoon een dip. Hij schakelt helemaal uit. Verderop in de video laat ik zien wat de omvormer dan laat zien. Gaan we ons nu specifiek even richten op de tuinkant, dus het westen, waar hij om 12 uur dus uitschakelt. Let even op die 12 uur en dan kijken we naar een andere parameter, de spanning die opgewekt wordt door de 4 panelen. Nou, die heeft dan wel een piek, maar amper hoger dan wanneer hij begint te werken. Kijken we naar de netspanning, want dat zou ook een reden kunnen zijn dat hij uitschakelt als de netspanning te hoog is. Nou, die is niet te hoog, schakelt er ook niet door uit. Kijken we naar een andere dag, dan zien we dat hij natuurlijk wel uitschakelt, maar ik heb deze dag er even bij gedaan, omdat je kan zien dat als hij hier stijgt, niets uitschakelt. Dus het is altijd alleen maar aan het begin. En dan dus tussen het vermogen van pak een beet 300 tot 400 watt, dan schakelt hij uit. En de andere keren dus niet. Dat is dus, vind ik, het vreemde. En op het moment dat ik hem hoorde uitschakelen, ben je natuurlijk te laat. Maar dan zie je dat hij meteen naar de minuut gaat. En dan wanneer die 0 is, dan hoor je weer wat geklik. En dan schakelt hij weer in. En dan loopt hij gewoon weer op. En ik heb hem even wat versneld gedaan nu. Want ja, je kan er wel op gelopen wachten. Maar je ziet gewoon dat hij oploopt. En dat als hij eenmaal weer regelmatig herstarten. Als hij eenmaal weer bij 300 zoveel is. En dat verschilt misschien wel per keer. Dan schakelt hij dus gewoon ineens weer uit. Klik. Je ziet even dat hij zakt naar een 260. En dan is het weer waiting. En in dit geval gaat hij 120 seconden wachten. Dus 2 minuten. Dus de eerste keer 60 seconden. De tweede keer ja. Wat hij dan doen is in die tussentijd. En waarom hij uitschakelt. Volkomen onduidelijk. En het is dus alleen bij opkomende opwekking. Dus niet wanneer hij al gewoon lekker opwekt en ineens komt er een wolk en gaat hij weer opnieuw. Nou, nog steeds even versneld. 2, 1, 0. En bij 0 weer, klik, klik, klik. En hij doet het weer gewoon. Hij loopt gewoon weer op. Nou, toen was het dus 12 uur. Dus je hoorde even de sirenes. Ja, en natuurlijk nog een keer. Na 0 seconden. Klik, klik, klik. En als hij dat dus een paar keer heeft gedaan, dan loopt hij gewoon op. En dan net eigenlijk als de keren daarvoor. En dan blijft hij het op een gegeven moment gewoon doen. Dan overschrijdt hij kennelijk de grens. En is er niets aan de hand. De filmpjes die ik net liet zien waren bij elkaar dit figuur. Ongeveer 15 minuten. 300 watt uur gemiddeld. 75 watt per keer dus eigenlijk wat je mist. En stel dat het 40 keer per jaar is, is dat 3 kilowattuur per jaar. Zou het 80 keer per jaar zijn, dan is het 6 kilowattuur per jaar. Dus
eigenlijk niet iets om je heel erg over op te winden, maar vreemd is het wel. Heb je een idee hoe het zou kunnen komen, of weet je of andere omvormers dit ook hebben, zet het hieronder en anders misschien tot een volgende keer. Goed.